In deze video leg ik je de Bluestone ladder uit op gitaar. Ja, de Bluestone ladder, een heerlijke toonladder om mee te gaan soleren. En zeker in de blues, maar het wordt ook zeker in andere stijlen eigenlijk gebruikt. Heel vet om te kunnen. Wat belangrijk is om te weten, er zijn drie belangrijke toonladders voor gitaar. Eén is de pentatonische toonladder, twee is de diatonische toonladder en drie is de Bluestone ladder, dat is deze. Van alle drie deze toonladders maak ik een video, check die ook eventjes. En het is denk ik het beste om te beginnen met de pentatonische, daarna de Bluestone ladder en daarna de diatonische. Waarom is dat zo? De Bluestone ladder is eigenlijk de pentatonische toonladder, maar dan met een extra nootje, de bluesnoot. Dus dat is handig om mee te beginnen. We gaan hem in dit geval eventjes doen in de toonsoort van A mineur. En dan beginnen we op vakje 5 van de dikste snaar. Wat we dan gaan doen is ook down-up met je plectrum. Dus het is meteen een goede techniekoefening. En we gaan hem eventjes doornemen. Oh ja, trouwens, dat is wel handig voor jou. Als je mee wil kijken in de beschrijving, als je op meer info klikt, dan zie je de beschrijving. Er staat een linkje. En daarin kun je doorklikken naar de toonladders en dan kun je ze ook op papier even zien. En dan kun je die erbij houden en dan meekijken in de video hoe je dat dan moet gaan spelen. Nou, als je op dat blaadje kijkt, dan zie je positie 1 staan. En dat is vanaf vakje 5, dus op de dikste snaar. En dan krijg je daarna vakje 8. Dan krijg je vervolgens 7, 8, of nee, sorry, 5, 6, 7. En dan krijgen we dit. 5, 7. En je ziet die middelste noot hier, vakje 6, dat is de blauwe noot, dat is ook de bluesnoot. En dat is dus de extra noot die toegevoegd is. Nou, en dan kun je de hele positie afmaken naar beneden, dan krijg je dit. Zorg dat je alles op 5 met je wijsvinger doet, 6 met middelvinger, 7 met ringvinger, 8 met pink. Dat je je plectrum gebruikt en down-up gebruikt. En dan heb je de eerste positie te pakken. Klinkt al wel lekker, meteen die blues note. Daar kun je echt lekker mee soleren en daar kun je toffe dingen mee doen. Dus dat is heel gaaf om te kunnen. We gaan naar de volgende positie. En dan beginnen we op vakje 8. En in dit geval mag dat wel met de wijsvinger. Dan krijgen we 8, 10, 11. Dan springen we met de wijsvinger naar 7. Dat is 10. En nog een keer 7, 10. En dan 7, 8, 9. En dit kan op twee manieren. Of middelvinger pink, of wijsvinger middelvinger. En daarna door met wijsvinger middelvinger pink. Soms moet je dus een beetje heen en weer switchen, omdat de posities een beetje over 5 vakjes lopen in plaats van 4. Dus doe dat op een goede manier. En dat kan soms op verschillende manieren, maar je moet in ieder geval zorgen dat je niet met één vinger twee noten speelt. Op die manier. Dus het moet altijd verschillende vingers zijn en dan is de switch eigenlijk altijd goed. Gaan we naar de volgende positie. Die begint op vakje 10. 10, 11, 12 en dan zo door. Hier weer switchen. En weer switchen. Dat is hem. En dan gaan we naar de volgende positie. En die begint op vakje 12. En dan gaan we naar de laatste positie en daarbij gaan we eventjes helemaal terug naar vakje 3. En dan kun je hem hier spelen. En dat zijn ze allemaal. Dat zijn de 5 posities van de Bluestone ladder. Belangrijk om die goed te gaan leren, doe wel echt eerst de pentatonische toonladder. Probeer dan ook verschillende toonsoorten dat in te studeren en ga dan naar de Bluestone ladder
even dat extra nootje erbij. Dan ga je ook steeds meer zien waar die ligt, waar die zit. Het is ook best wel handig om te weten in één keer van, oh ja, hier is de blues note, hier is die. Nou, op alle plekken, op elke snaar zit die één keer vaak. Die moet je in één keer zien te vinden. En dan heb je die twee toonladders al te pakken en dan kun je daarna nog de diatonische erbij doen. En dan kun je alles op gitaar spelen. Super vet. Ik zou zeggen, heel veel succes. Hey, met welke grap zouden we nou nog meer mensen kunnen laten abonneren? Ja, goeie. Ja, om hier nou een grap mee te maken is wel heel stom.